Luister nou. Nee, luister. Als je daar nog Brabant hebt en je hebt daar Gelderland en dan heb je dat eromheen, dat is Overijssel. Jongen, ik ga niet meer met jou in discussie. Kijk, let op dit bordje. Let op. Kijk, dit bordje. Dan was het Limburg. Ja? Ja, meneer. Wat wil jij nou weer? Kijk, dat is een bordje naar Limburg. Snap je? Nee! Je moet naar Brabant. Snap je nou? Je zegt het verkeerd. Doe nou de bal, joh. Nee! Je gaat nou even luisteren. Ik zeg, je gaat niet die kant op. Dan ga je gewoon de verkeerde kant op, hoor. Nee, dat is Brabant. Nee. Groningen. Luister nou gewoon even naar mij. Luister nou. Nee, ik zeg gewoon, je moet gewoon luisteren. Als het nou Brabant is, je snapt het niet, hè. Ik ga weer weg, hoor. Serieus, ik loop weg. Ik loop weg. Oké. Hop, hop, hop.